Uw tekstverwerker breekt niet alleen woorden af bij spaties, maar ook bij koppeltekens. Nu, in dit voorbeeld hebben we twee woorden met een koppelteken die op het einde van de regel komen. Het woord 16-jarige en een rekeningnummer. Nu, hetzelfde principe geldt als bij de vaste spaties. Die koppelteken gaat uw tekstverwerker gebruiken als afbreekpunt, zodanig dat de rest van het woord naar de volgende regel kan worden geleid. Natuurlijk mag dat niet zomaar, die woorden moeten samengehouden worden. En het samenhouden van die woorden doen we door middel van een vast koppelteken. Een vast koppelteken die voeg je in door de combinatie Ctrl-Shift een koppelteken in te voeren op uw toetsenbord. Nu laten we eens proberen hier in onze tekst, Ctrl-Shift koppelteken. We gaan dus deze koppelteken van 16-jarigen vervangen, die gaan we verwijderen. We vervangen die door ons vast koppelteken. En wat merk je al direct op? Je krijgt een speciaal koppelteken te zien. Die is grijs gekleurd om aan te geven dat het op een vast koppelteken gaat. En die gaat eigenlijk ervoor zorgen dus dat die twee woorddelen, 16 en jarige, dat die aan elkaar geplakt worden en als één woord naar de volgende regel gestuurd worden. Ja. Dus een kwestie van te herhalen, die koppelteken die halen we weg en we voegen een vast koppelteken toe tussen de twee woorddelen. Hetzelfde met onze rekeningnummer. Het rekeningnummer hier wordt afgebroken, wordt opgesplitst, omdat die koppelteken gebruikt wordt om woorddelen op te splitsen. Mag niet, uw rekeningnummer moet aan elkaar blijven, al die woorddelen die moeten samen blijven. Dus we verwijderen het gewoon koppelteken en we vervangen die door een vast koppelteken. En we doen dat natuurlijk met elke koppelteken van ons rekeningnummer. Ik zie van dat hier nog eens te doen. Je verwijdert de koppelteken, je vervangt die door een vast koppelteken. Belangrijk is dus om dat effectief te doen op het moment dat je typt, zodanig dat je later niet achteraf layoutproblemen gaat krijgen met die woorden.